knijterveel wezens om mijn huis. Kijk dan, hij teleporteert in mijn huis. Hij teleporteert in mijn huis. Noobcraft. What up YouTube? Super tof dat je weer kijkt naar je favoriete Nintendo kanaal. Mijn naam is Rick. En het is weer de hoogste tijd dat de grootste Minecraft noob van YouTube Minecraft gaat spelen. Welkom bij Noobcraft. En jullie zijn me gigantisch goed aan het helpen, jongens. Schijnt dus dat ik wol moet halen, een schaapje moet slachten om een bed te kunnen maken. Of ik kan gewoon bed uit het dorp meenemen. Maar wow, wat is dat? Dat is geen spin. Dit is geen spin. Wat is dat voor... Wat is dat voor een freaking zwart gedrocht? Wat? Hij teleporteert. Hij teleporteert. Wat sta je opeens daar met je freaking roze enge ogen, jongen? Wat is dit? Wat is dat voor een ding? Holy crap. Die lijkt regelrecht weggelopen te zijn uit Strange of Things, jongen. Wat? Man, oh, en daar zo'n pijlenboog, gast. Zo'n pijlenboog. Pak hem. Pak hem. Pak hem. Ja, goed. Pak. Goed zo. Golem, pak hem. Lekker, golempie. Die golem, jongen, sloopt iedereen, jongen. Die golem is wel nice. Maar, oh, shit. Kriepertje piepertjes hier in het dorp. Wat zijn jullie nou daar te doen? Waarom staan jullie daar? Ik snap niet wat ze aan het doen zijn. Ja, maar ik moet achter me kijken. Ik moet... Laat ze maar lekker doen wat ze willen doen. Ik ga even een bed jatten, jongens. Ik ga een bed jatten. Kijk. Hoppa. Heb ik nu een bed? Nu heb ik een bed. Sorry, Frederik. Ik heb je bed gejat. Oh, man. Worden we nu ook gewoon een dief? Wacht even. Ik pak wel even mijn ijzeren zwaard erbij voor het geval dat er opeens een creepertje piepje voor mijn neus staat, jongens. Dat moeten we niet hebben. Oh, kijk hier. Is hier sowieso wel vis, jongen? Dit is wel iets dieper water. Hoe verandert het landschap opeens? Kijk, een grot. Het doel van vandaag is om een oven te maken. Oh, ik ben echt bang voor dat ding. Ik ben echt heel erg bang voor dat ding. Ik ben niet eens bang voor die pijlenboogmannetjes of voor creepertje piepertje. Ik ben... Oh shit, ze zitten op me te schieten. Ga naar binnen in je huis, alsjeblieft. Naar binnen. Doe de deur dicht. Goed zo. Oké. Ik heb een bed. Het bed gaat gewoon hier. Er staat krippetje pieptje voor mijn neus, jongen. You shall not pass. Ik ga niet naar je toe, want dan blaas je heel mijn huis op. Oké, ik zit in de val. Ik kan nu ook niet slapen. Er zijn knijterveel wezens om mijn huis. Kijk dan, hij teleporteert in mijn huis. Nee. Nee. Stranger Things, mannetje. Wegwezen jij. Is dat zijn geluid? Het is echt een mannetje uit Stranger Things, jongen. Dat geluid wat hij maakt ook. Kijk, maar hij is hier. Wat is het? Het is een... Hallo? Ah, hij raakt me. En ik... ben langzaam aan het lopen en ik kan niet naar beneden. En hij is op mijn huisje en ik moet nu heel snel weg. Anders ga... Ah! Ah! Dude, dit gaat niet goed. Ik wil gewoon even hier rustig slapen, man. Hij gaat zo weer naast me teleporteren, hè. Kan ik die guy slaan? Als die hier komt, ik ga hem klappen, jongen, met mijn zwaard. Kom dan. Ik ben niet bang. Je kan enge geluiden maken, maar... Oh, yo. Ik word geschoten door die pijlenboog guy, jongen. Kijk hem daar staan, jongen. Wat is die aan het doen? Ik vertrouw deze gast voor geen meter, jongen. Krippetje, piepetje. Wil jij ook weggaan? Want jij wil mijn huis opblazen. Nee, ik laat jouw huis niet opblazen. Ik zit echt keihard in de val. Waarom heeft hij een blokje? Hallo? Waarom breng je blokjes rond? Wat is die aan het doen? Hij spaced aan niveau. Yo, hij spaced echt, hoor. Die gast met die pijlenboog staat hier nog onder. Ik kan nergens naartoe nu. Brengt die guy cadeautjes of zo? Is dit de Sinterklaas van Minecraft? Sowieso ga ik niet naar hem toe. Ik wilde superveel doen in deze aflevering, maar zo gebeurt er echt niks, jongens. Zal ik gewoon in mijn oude dorp gaan slapen? In dat ene bed wat nog over is daar. Ren! Ren! Ik las trouwens in de comments dat sommigen van jullie er echt niet mee eens waren dat ik uit dat dorp was gegaan. Want een aantal van jullie zeiden dat ik uit dat dorp moest gaan, anders zou heel dat dorp gesloopt worden. Maar sommigen van jullie waren het daar helemaal niet mee eens. Die zeiden juist, nee, blijf in het dorp. Ik weet nou niet zo goed meer wat ik moet doen. In ieder geval ben ik wel lekker bezig om mijn eigen dorp soort van te bouwen. Dat vind ik ook wel lachen. Ja, nu gaan we gewoon hier slapen. Ja, het is morgen. Toppie. Oké, we gaan weer terug naar ons dorp. Wat ik vandaag wil gaan doen is in ieder geval even een oven maken. Dus we gaan weer lekker hout farmen. Dan kunnen we een pickaxe maken. En dan gaan we daarna proberen om wat steen te halen. Waarmee we dus volgens mij een oven kunnen gaan maken. Toch, jongens? Dat denk ik. Oh, kijk, hier staan nu schapen en kippetjes. Maken jullie mijn land kapot? Is dat wat jullie aan het doen zijn? Hey, creeper. Ga eens weg daar. Wat sta je er nou te doen, vriend? Ja, en als ik kom, dan ontplof je zeker. Dan sloop je weer heel mijn huis. Waarom staat hij daar? Kan ik deze pijl oppakken? Kijk eens, hoppa, pijl. Zit hij vast of zo? Ik ga je gewoon kapot maken, jongen. Hier. Hoppa!
Hoppa. Je zit vast, hè? Je zit vast. Oh, ja! Ik heb mijn eerste creeper vermoord. Yes, lekker hoor. Lekker. Monsterjager achievement. Lekker. Oké, ik ga houten pikhouwwil maken. Oh, die had ik nog. Nou ja, maakt op zich niet zoveel uit. Ik neem er in ieder geval even twee mee. Ik zou natuurlijk gewoon hier onder mijn huis kunnen gaan zoeken. Ik bedoel, er zit hier nu een gat. Dus waarom niet? Kijk, ik zie daar al steen namelijk. Kijk, laat me gewoon hieronder. Ja, kijk, top. We op zoek gaan naar steen, jongens. Woe, dit is hier al een hele gang. Kijk, dit is dan wel weer een geluk van bij een ongeluk, jongens. Oké, houten pikhouwwil. Gaan we even dit minen. Wat is dit? Keien. Oké, volgens mij kan ik inderdaad met keien gewoon straks dingen doen. Dus ik ga even lekker voor keien mijnen. Ik voel me kei goed. Ik voel me kei goed. En jullie kunnen mij niks maken. Ik voel me kei goed. Ik voel me kei goed. En ik schreeuw het van de daken. Ik voel me kei goed. Want ik hak mijnen. Dat klopt niet. Want ik hak keien. En Minecraft is een superleuk spel wat ik eigenlijk nooit had verwacht. Wat is dit? Dit is wat anders, hè? Dus we hebben nu keien en we hebben dioriet. Wat is dioriet, jongens? Wat kunnen we met dioriet? Gooi het even in de comments hieronder, want ik heb geen idee wat dioriet is namelijk. La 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 la. We hebben echt een hele voorraad hier onder mijn huis. Dit vind ik eigenlijk best wel chill. Oké, let's go. Ik ga eens kijken of ik nu genoeg heb. Bam, bam. Je kan een oven maken. Yes! Ik heb een oven. Ik heb een oven in mijn huis, maar alleen voor mij. Dit is mijn oven voor mij. Nu kan ik eten in mijn huis. Ja, die plaatsen we gewoon ergens hier zo. Naast de werkbank. Bam, oven. In dezelfde ruimte als je bed. Maakt helemaal niks uit. En kunnen we dit nu kunnen we dit gaan gebruiken. Kijk eens, nu kunnen we eten gaan maken, denk ik. Bijvoorbeeld rauwe kip. Kan ik iets van rauwe kip maken, jongens? Rauwe kip plus appel? Nee, dat werkt niet. Volgens mij moet ik het ingrediënt en dan kool hebben of zo, of niet? Ik heb hier rauw vlees. Maar er moet daar nog wat bij, hè? Er moet er nog kool bij of zo. Even kijken wat ik kan maken. Oeh, ik kan ondertussen ook andere wapens maken. Een stenen bijl kan ik maken. Laten we even een stenen bijl maken. Maar mijn inventaris is wel bijna vol, dus ik heb een kist nodig, jongens. Ja, hier, kist. Hoppa, die hadden we nodig. Dat hebben jullie namelijk ook gezegd, want met die kist... En die zet ik even boven ergens neer. Want in een kist kan je gewoon spullen bewaren waar je misschien nu nog niet zo heel veel aan hebt. Zoals inderdaad hier die plantjes allemaal. Ik weet toch niet wat ik met die plantjes moet. Die heb ik ooit een keer opgepakt, maar ja... Wat moet ik ermee? Hier veertjes. Nou ja, allemaal dit soort dingen. Helemaal mooi. In ieder geval, een volgende missie was op zoek te gaan naar zand. Want met zand kan je glas maken en met glas kan je ramen maken. Dus dat lijkt me ook wel een goeie. Dan moet ik dus op zoek naar water, naar een soort strandje. Let's go. Oh, hier een ei. Kip heeft een ei gelegd. Kippie kippie tok tok. Kippie kippie tok tok. Kippie kippie tok tok. Bak bak bak. Oh, daar is zand. Ja, kijk, hoppa. Alles is gewoon bij ons in de buurt. Ze houden rekening met ons. Zand. Yes! Oké, nu kan ik dadelijk ramen maken. Kijk, en zonder jullie hulp had ik dit natuurlijk nooit geweten. Dus ik ben echt blij met al jullie hulp, jongens. Super tof dat jullie deze Noobcraft-serie zo leuk vinden en mij zo goed helpen. En dat heb ik ook gewoon nodig, want anders bak ik er helemaal niks van. Alright, ik heb best wel wat zand opgepakt nu. Dan kan ik misschien even bovenin wat verder bouwen en wat ramen maken. Dat zou wel lekker zijn. Ik heb even zitten kijken en inderdaad voor het eten heb ik nog cobblestone nodig. Dat zal wel houtskool zijn in het Nederlands, maar ik weet nog niet zo goed waar ik dat vind, jongens. Dus moeten jullie me even mee helpen. Moet ik daarvoor dieper graven of wat? Ondertussen heb ik wel al honger gekregen. Ik kan wel rauw vlees eten. Oké, dat levert me wel iets op, maar niet zo heel veel. Ga maar slapen. Ik wil niet dat het nacht is. In de nacht is het veel te gevaarlijk. Kijk nou, allemaal ezels. Oh, dit is super cute. Ik wil die ezels hebben. Ik wil ze temmen. Oh, dit is super lief. Oh, dit is echt super cute, die ezels. Eigenlijk moet ik daar gewoon denk ik een hekje of zo omheen zetten, of niet? Ik kan hier wel zandsteen maken. Wat meer eikenhouten planken. Kunnen we ons huisje nog even wat upgraden. Zo, nu hebben we een soort van bijna volwaardige nieuwe etage. Hoppa, hout erbij. Oh, dit gaat wel echt een stuk sneller met een bel, jongens. Jongens, krijgen we cobblestone op het moment dat we gewoon onder het steen gaan kijken? Is dat het ding? Als we nu gewoon nog verder naar beneden gaan, krijgen we dan op een gegeven moment vanzelf cobblestone? Is dit het? Is dit cobblestone? Wacht even, zijn we al bij de cobblestone aangekomen nu? Even wel een trappetje maken, want anders komen we nooit meer boven. Ik heb wel hartstikke veel steen, maar geen cobblestone.
No. Ik twijfel heel erg of dit is wat ik moet doen, jongens. Ik zie hier wel iets anders. Oké, wat moet ik hebben? Ik heb hier graniet gevonden. Ik weet niet of dit is wat we nodig hebben, jongens. Nou, laten we eens even kijken wat de oven ons toelaat om te maken. Wat kan ik met graniet? Daar kan ik wel een sterker huis van maken, denk ik. Even kijken, hier staat... You need to craft a pickaxe and mine stone to get cobblestone. Dat hebben we toch? Wacht even, heb ik het gewoon al de hele tijd? Nee, het is wat anders. Ik heb charcoal nodig, maar hoe krijg ik dat? Moet ik dat dan vervaardigen of zo? Ik snap hier geen bal van, jongens. Zo. Oh, kijk. Nu staat hij aan. Ik heb mijn oven aangezet. Wat heb ik nu gemaakt? Steen. Ik heb blijkbaar nu steen gemaakt. Oh, nu ben ik steen met hout aan het doen. Krijg ik daar dan charcoal van? Nu heb ik een gladde steen. Jongens, wat heb ik aan de gladde steen? Oké, wacht. Ik ga even graniet erin doen. Oh, dat kan niet. Ik kan geen graniet? Ja, ik kan wel graniet erin doen. En dan doen we daar ook weer hout bij. Wat krijgen we dan? Krijgen we ook gladde steen van. Ik ga eens proberen zand erin te doen en hout. Wat krijgen we dan? Krijg ik dan iets wat ik kan gebruiken? Oké, ja! Kijk, nu heb ik glas. Oké, top. Nu heb ik glas. En kan ik dan met glas weer iets, een raampje maken of zo? Ik denk dat ik eerst even moet zorgen dat mijn huis dicht is. Ik denk dat dat prioriteit nummer 1 moet zijn. Want ik hoor weer allemaal geluiden hier. Ik moet echt mijn huis nu even keihard dicht maken. Hop, hop, hop. We bouwen de mansion, G. Let's build this mansion. Zo, hoppa. Extra muur. Muur, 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 muur. Krippetjes, piepetjes komen niet binnen, jongen. Helemaal nergens komen jullie binnen. Alleen heb ik nu ook totaal geen idee wat er buiten gebeurt. Voordat ik een raam heb gemaakt. Ja, maar het wordt wel al een goed huis. Het wordt wel echt al een goede mansion. Oh shit, hoor ik nou weer een creeper? Staat weer een creeper voor mijn neus. Ik kan nog wel even wat pompoenen eten, denk ik. Ik heb honger. Ik heb eten nodig. Shit, ik heb hem binnengelaten. Nee. Nee. Nee, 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 nee. Oh shit, ik liet de creeper gewoon binnen. Ik wou wat eten, maar ik drukte de verkeerde knop. Ik wou deze pompoen eten, maar dat ging niet. Oh no, there's a creeper in my house. Oh nee, ik heb een creeper binnengelaten. Nee, dit geloof je niet. Waarom doe ik dit? Oh, ik wil zo graag op mezelf wonen, maar ik ben zo slecht in op mezelf wonen, jongens. Ik heb mijn dorpsbewoners nodig. Kan je iets sneller rennen misschien? Er zitten creepertjes, piepertjes op je hielen. Oh my god, ik heb gewoon een huis gebouwd voor een creeper nu, hè. Ga maar weer een nachtje slapen in het vreemde bed. Ik heb wel echt honger trouwens nu. Waarom kan ik dit pompoen niet gewoon eten? Kijk, wortels. Wortels. Ik kan wortels eten, denk ik, toch? Die wortels kunnen we toch wel eten, jongens. Ja, wortels wel. Hoppa, laten we even wat wortels eten, jongens. Oh, lekker. Oh, ik ben zo blij dat ik hier dit dorp heb. Anders was ik al lang dood geweest. Oh ja, en nu kan ik weer rennen, nu ik wat gegeten heb. Holy kak, jongens. Er staat gewoon een creeper nu in mijn huis. We moeten de creeper gaan slopen, jongens. Hoppa, daar is eentje aan het verzuipen. Yo, verdrink jij even lekker. Doei. Nu hebben we ons huis beter gemaakt. Ons mooie blokhuis. En nou zet er nog een creeper in. Hallo? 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 Hé, hij is weg! Deze creeper is wel weg! Nice! Oké, in ieder geval, we moeten dus heel veel glas maken. Daar heb ik wel weer wat brandhout nodig. Ik heb al mijn brandhout net weer opgemaakt. Ah! Is dit trouwens beter hout of maakt het helemaal niks uit? Hé, maar even serieus, jongens. Dit wordt toch de shit al? Ik weet wel, dit is wel een beetje een kilhuis. Zo, één groot blok. Maar oké, we komen wel ergens. We gaan straks boven even wat ramen neerzetten, jongens. Volgens mij moest dat gewoon met zand en hout. Hoppa, hoor ik nou weer een monster? Ik hoor een monster, hè? Zit hij hieronder? Je zit eronder, hè? Zeker wel zit jij hieronder. Verstoppertje te spelen. Niet? Ja, daar is die. Daar is die. Hier, hier. Ik ga mijn tweede creeper slopen, jongen. Hier. Pap, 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 pam. Haha. We're killing creepers for breakfast, bro. Even kijken hoe het hiermee staat. Kijk eens, hoppa. Glas. Oh, hier. Of nee, glasplaat. That's not what I meant. Of is dat wel wat ik nodig heb, jongens? Is dit wel wat ik wil? Bap, bap, twee glasplaten. Oh, ik heb er gelijk 32. Ik heb er gelijk knijterveel. Oké. Nou, Windows, denk ik. Is het maar een halve? Ah, oké. Kijk. Oh, dit is een mooie view, jongen. Top. Gaan we aan de andere kant ook even maken. Even een mooi uitzichtje. Oh, dit wordt zo mooi. Ik ben zo trots. Kijk eens. Ik ben super trots. Hier ook nog een kleintje dan. Ah, nu hebben we overzicht, jongen. Dit is super nice. Kijk dan. Dit is toch vet? Dit wordt echt... Ik ben zo blij met mijn huis.
Jongens, samen met jullie wordt deze Noobcraft-serie op een gegeven moment serieus gewoon pro-craft. Dankzij jullie word ik gewoon een pro-Minecraft-speler, jongens. Kijk eens hoe mooi. Ik heb nog wat eikenhouten plankjes over nu, dus ik kan ook mooi weer zo een soort van, ja, dakachtig ding gaan maken. Of in ieder geval een laagje erboven. Dit wordt heel tof, jongens. Kijk eens. Nou zou ik natuurlijk beneden ook nog wat raampjes kunnen gebruiken. Eigenlijk hier gewoon één. Kijk, hier even één raampje zo erin. Dit wordt een echt toffe mansion, jongen. Luigi? Luigi zou trots op je zijn. Waarom hebben we trouwens geen Luigi skin meer? Wat is er gebeurd met mijn Luigi skin? Koos, heb je andere kleren aangetrokken vandaag, vriend? Dan moet je me de volgende keer wel even laten weten, Koos. Want anders snap ik er niks meer van. Jongen, jongen. Trekt hij opeens andere kleren aan? Wat een gek, joh. Ik vind wel dat dit heel mooi wordt, hoor. Dit is wel even een ge-upgrade mansion, jongen. Hier komt er iets korter. Een kleine raampje, want ik wil geen raampje bij mijn trap hebben. Zo, hoppakee. Drie raampjes. En hier kan ik gewoon zo door mijn deur kijken. Ja, oké dan. Oh, ik heb nog genoeg eikenhouten plankje, joh. Ik kan hier nog veel meer gaan bouwen. Kijk eens, ik kan dit gewoon dicht gaan bouwen, joh, zo. Hoppa. Ja. En als we hier nou nog een verdieping op willen, dan kan het ook gewoon, hè. Is dit een beetje een te laag dak zo, jongens? Of is het wel te doen? Ik vind het zelf wel een beetje benauwend, hoor, zo. Is niet zo mooi, hè? Nee, ik vind het niet zo mooi. Wat we wel nog kunnen doen, jongens, is gewoon een heel mooi dakterras maken. Hoppakee, nog een trappetje gemaakt. Dan zouden we gewoon hier zo trap neer kunnen zetten. En dan hier een blokkie. Oh, maar dat is niet zo mooi, want dan komt het voor het raam. Dat moeten we ook weer niet hebben. Nee, dat moeten we ook weer niet hebben, jongens. Misschien is het dan mooi als we hier zo richting dakterras kunnen. Dan haal ik wel even dat raampje, denk ik, weg. En dan zet ik daar gewoon een blokje neer. Zo. Kijk, dit is mooier. Anders ziet het er weer niet zo mooi uit. Dan kan je hier lekker op je trapje zitten, zo. Lekker een beetje naar buiten kijken. Naar de kriepertjes, piepertjes. Prachtig. Allemachtig wat prachtig. En dan kunnen we hier verder bouwen aan ons dakterras. Ja, dit wordt epic. Kan hier nog wel even een soort van een vloertje afmaken, denk ik. Staat hier weer, die gek. Oh, ik heb per ongeluk zwaardje gemaakt. Dat was niet de bedoeling. Oh, wat ik natuurlijk ook kan doen. Dus hier een trappetje naar beneden maken. In ieder geval kan ik hier met een trappetje zo lekker naar mijn keldertje. Nou, helemaal top. Hebben we hier een mooie bovenverdieping. En gaan we hier even een mooi dakterras bouwen. Dit wordt gewoon een episch huisje. Dan moeten we alleen al wel even wat schuttingen bouwen, denk ik. Om al die kriepjes, piepjes een beetje buiten te houden. Want anders gaat het helemaal fout. En mijn ezels, die zijn ook weer vertrokken. Arme ezels, die vond ik zo leuk. Anyway, wie vertelt mij even wat die gekke zwarte wezens waren? Want die heb ik nog nooit gezien. Die leken echt uit Stranger Things te komen. En heb je tips voor mij met bouwen? Geef ze dan ook gewoon, want het bouwen gaat wel weer aardig, maar ik denk dat het toch nog wel een stukje beter kan. Help deze noob van zijn noob status af. Laat dit ProCraft worden. Doe even een blauw duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal voor meer Nintendo en Minecraft video's. En wil je mijn live zien gamen? Volg me op twitch.tv/rickatu. Dan zie ik je daar of gewoon bij de volgende video. Mazzel!